Was al in het stamcafé, mijn onkel Miele mee. Zijn vriend Desiree stonden te zorgen. Zeg, riep onkel Miele glad, van de nacht worden was zat. Ik heb maar lullig gehad. Het maar de stoorse vervaarvoender vrouw verkoopt waaruit het gold. En ik de groete naar elkaar contant betoond. Santé, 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 geef ons nog een tournee. Voor mij en onkel Miele en voor gans het café. Allee, santé, onkel Miele zei tevreden, geef ons nog een tournee. Morgen krijg maar geld niet mee, ten spate. Morgen verkupen uit mijn lucht, mijn vrouwen kijk in keur. Wat geeft de maar verrug? Ik vervrouwen ze zo zit aan Niemendalen, wat is nu? Niemendalen, riep toen Miele 6 verrug. Santé, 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 geef ons nog een tournee. Voor mij en onkel Miele en voor gans het café. Allee, tamelijk boven zijn nat, een redelijk patat. Die ging mijn onkel zat naar buiten. Buiten deed hij dan terstond een sprongel in de lucht en plofte op de grond. Ik riep wel onkel, wat is dat gezag gevallen op de kas. En onkel zag wie de dag vervelen was. Santé, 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 geef ons nog een tournee. Voor mij en onkel Miele en voor gans het café. Allee jongens, daar is het buurtje jongens. Stop wel. Voor mij en onkel Miele en voor gans het café.